Wat doe jij nou? Ja, sorry. Ja, ik kwam nu omhoog fietsen, was volledig gefocust op de omgeving. Schitterend daarbij. Ik ben namelijk bezig met iets heel moois voor Kerkrade. Oh ja? Vertel. Ja, daar kan ik nog niet veel over vertellen, maar het heeft in ieder geval te maken met het NK-parcours van 2012 en 13. Oké, dat klinkt in ieder geval interessant. Ben jij nu ook nieuwsgierig geworden? Houd dan onze social media van Beleef Kerkrade in de gaten. En ook die van mij. Welkom voor deze derde uitzending van Beleef Kerkrade TV. Hier vanuit de Botanische Tuin. Prachtig in Terwinselen. Ze hebben iets heel moois voor ons neergezet en we hebben vandaag hele fijne gasten. Wie komen er? Bram Tankink, hij is oud-wielrenner. Petra Meloni, zij vertelt het verhaal vanuit Vie, Leven in Beweging. Nigel Schijven, hij is discjockey en daar treedt hij op onder de naam NN in het kwadraat. Marcel Andriolo, hij is algemeen directeur van het WMC. En omdat we hier zitten in die botanische tuin, komt de voorzitter Paul Bauer, die komt ons ook nog iets vertellen, samen met Anneke Gulpers, want die gaat met mij een tochtje maken hier door de tuin. Maar nu eerst Piet Heuts van het GOC Parkstad. Zaterdag 10 juli stond de jaarlijkse Veteranendag in Kerkrade geprogrammeerd. Maar die werd plotseling door corona 12 uur van tevoren afgelast. Dat was natuurlijk moeilijk, hè? Ja, inderdaad, dat was wel jammer. Maandenlange voorbereiding en dan 3 dagen opbouwen. En we waren net klaar met opbouwen op 9 juli. En toen kregen we om 7:30 de mededeling van helaas, het kan niet doorgaan. Dus dat was wel even een domper, ja. Piet, ik zeg Piet, hè? Ja, zeker. Je zit hier aan tafel, Piet. Ga mij eerst eens even vertellen, wat is het GOC? Het GOC is een ontmoetingsplek voor alle voormalig en actief dienende geuniformeerden. Ja. Dus eigenlijk voor alle beroepsgroepen die een groter risico lopen op lichamelijke en of psychische ellende door hun werk. PTTS? Onder andere, nou PTSS, onder andere, Ja. dat kan, maar dat hoeft niet. Want de meeste veteranen, hebben we het even over veteranen, hebben goede herinneringen aan hun uitzending overgehouden. Heeft hun ook wat gebracht voor hun leven verder. Maar een klein deel heeft helaas toch belevenissen gehad, ervaringen gehad, die dan op de rest van hun leven een impact hebben. Ja. Piet, ben je ook uitgezonden geweest? Ja, ik ben zelf ook uitgezonden geweest, 7 keer. Wat? 7 keer? Ja, ik ben uitgezonden geweest in 83 en 86 naar de Sinai-woestijn met de MFO, de Multinational Forces and Observers. In 1991 uitgezonden geweest naar de Golfoorlog. 1995 naar voormalig Joegoslavië uitgezonden geweest. 97 naar voormalig Joegoslavië uitgezonden geweest. Begin 99 naar Joegoslavië. En 99-2000 naar voormalig Joegoslavië. Dat is nogal wat. Hoe heb je dat ervaren? In zoverre als zeer positief. Je doet waar je voor opgeleid bent. Je was beroepsmilitair? Ik was beroepsmilitair. En ik heb 33 jaar bij de luchtmacht gediend. Ja, dat zie ik. En in 2011 helaas met overtolligheidsontslag in het kader van de bezuiniging. En zelf heb ik de uitzendingen positief beleefd. Maar er zijn er natuurlijk ook wel andere mensen, hè, die bij jullie bij het GOC zitten. Absoluut. Die het niet zo positief hebben ervaren. Ja, nou, de uitzendingen op zich worden meestal wel positief ervaren. Het leven daarna. Het zijn dan belevenissen die ze meegemaakt hebben, die dan vaker jaren later pas beginnen op te spelen. En dat begint meestal nadat ze de dienst verlaten hebben. Of als er later in hun leven grote veranderingen plaatsvinden. Bijvoorbeeld als iemand gepensioneerd raakt of werkeloos raakt. Waardoor dus op een gegeven moment het in het kopje begint te malen. En dan kunnen die problemen bovenkomen, ja.
Wat kunnen jullie dan betekenen? Nou, punt 1 zijn wij een laagdrempelig ontmoetingscentrum. Waar? In Kerkrade, op de Berenbosweg 1 in Kerkrade. In het Berenbos? In de Berenbos, ja. En het gaat bij ons puur om het treffen, de gezelligheid, het bij elkaar zijn. Hoe vaak doen jullie dat? Wij zijn 5 dagen in de week open. Echt waar? Ja, en elke eerste en derde zaterdag van de maand ook. En iedereen die een uniform aan gehad heeft, of het nou een brandweerman is of een militair, kan daar gewoon naar binnen wandelen? Dat is correct. Brandweerman, militair, politieagent, ambulancebroeder, verpleegkundige. Maar ook mensen die onze doelgroep een warm hart toedragen. Of mensen die zich willen informeren van... ik heb een buurman die heeft in dienst gezeten. En god, hoe is dat nou eigenlijk? En af en toe reageert hij. Piet, je zit hier nu als spokesman, zal ik maar zeggen. Ja. Maar welke rol speel jij bij het GOC? Ik heb het GOC opgericht samen met mijn vrouw. Wij zijn buitenshuis begonnen in 2013. Daarvoor deden we het thuis. De gemeente noemde het toen een mooi huiskamerproject. Ja. Echter, 20 juli 2013 zijn we buitenshuis begonnen met ons 1 keer in de maand te treffen in een zaaltje. Ja. Er kwam al snel de vraag van god, kan dat niet 2 keer per maand? Maar tussendoor bleven de jongens en meisjes die problemen hadden, bleven toch bij ons thuis langskomen. Ja. Waardoor dus ons privéleven... Je werd wel een beetje sociale werker dan? Nou ja, collega, laat ik het zo niet noemen, sociaal werker. Je zult toch wel wat verhalen hebben moeten aanhoren, denk ik? Tuurlijk, uiteraard. Moeilijk? Ik heb er gelukkig zelf geen problemen mee om ze aan te horen. Nee. 7 keer uitgezonden, nergens problemen mee? Nou, ik heb zelf ook mijn traject doorlopen. Mijn uitzending van 95, daar zijn ook wat dingetjes gebeurd die even wat aandacht nodig hadden achteraf. Dus ik heb zelf ook het hele traject doorlopen. Met andere woorden, als iemand langskomt en die weet niet waar die aan moet beginnen of waar die moet beginnen, dan spreek ik wel uit ervaring. Dus het is wel zo dat ik weet waar de jongens dan aan beginnen. Jullie hebben trouwens in Kerkrade in het Stadspark een perkje geopend. Correct. Een Anjerperkje. Dat klopt, ja. Kun je daar gewoon, is dat gewoon in het park in Kerkrade? Ja, dat is in het park in Kerkrade. Bij de speeltuin. Ja. In het park zelf. En de Anjer, dat is het teken voor de veteraan. Ja, dat was vroeger Prins Bernhard. Prins Bernhard, daar komt het vandaan. Correct. En het perkje, dat is eigenlijk een uitdrukking van de gemeente Kerkrade. Ja. Dat ze dus hun veteranen eert met dit perkje. En niet alleen met dit perkje, want wij hebben het gebouw waar wij gebruik van maken op de Berenbos. En wij van de gemeente Kerkrade ter beschikking. Oh, wat fijn. Wij hebben hele goede contacten met de gemeente. Wat evenementen betreft, zo zijn wij heel goed geholpen toen dus de Veteranendag niet doorging. Zijn wij heel goed geholpen door de gemeente. Dus wij mogen blij zijn met een gemeente als Kerkrade wat de veteranen betreft. Piet, ik wens je heel veel succes. Jij met je mensen en een heel veel zinvol werk. Dankjewel dat je hier aan tafel geweest bent. Graag gedaan. Piet Heuts van het GOC Parkstad. Ik had Bram eigenlijk gevraagd, zou jij dan als een soort ambassadeur willen fungeren? Nee, hij heeft een aantal fietsroutes ook ontwikkeld en daar zijn we in ieder geval dankbaar voor. Bram, we zijn heel blij dat je dit als ambassadeur wilt gaan doen. De fietsroutes zijn ontwikkeld en we gaan er samen iets moois van maken. Kijk aan.
Wat een prachtige beelden van en in Kerkrade. Erestein, nieuw Erestein, daar zijn we gestopt. Oh, het is toch wel leuk, hè? Bram Tankink aan tafel. Ik vind het zo fijn dat ik een echte wielrenner aan tafel heb. Oh, je was een echte wielrenner? Ik was een echte wielrenner, dankjewel. Ja. Dankjewel. Ja, nieuw Erestein. Afgelopen week geweest, schitterend. Prachtige omgeving natuurlijk. Hè. Ik ken het nog van natuurlijk koersen, hè? NK is hier geweest, hè? Nicky Terpstra 1 jaar gewonnen. Oh ja. Was je het vergeten? Nee, dat zou ik niet meer vergeten. Nee. Prachtig weer, want dat is heel slecht weer. Oh man, dat was, ik denk de koudste junidag in de geschiedenis. Verschrikkelijk weer was het. Verschrikkelijk. Regen de hele dag. Daar ben je afgestapt, hè? Daar ben ik afgestapt, ja. En het jaar erop, toen zat ik wel zat je in de erbij, hè? Ja. Had je een hongerklop of zo? Maar jongen, ik was vooruit met Johnny Hogeland en Sebastian Langeveld. Ja. Met z'n drieën. En Sebastian en ik waren eigenlijk de sterkste van de drie. En Johnny die nam die over. En in de laatste ronde rijdt hij ons er ineens af. En eerst mij op de Montchèvre. Daar kreeg ik een hongerklop. En ik werd eraf gereden en ik klim later Sebastian Langeveld. En hij ging naar de finish in zijn eentje. Doet dat pijn nog altijd? Dat was pijnlijk, ja. Dat was pijnlijk. Want je had iets meer verwacht, hè? Ja, ik was echt goed die dag. Maar hongerklop, ja, hoe dom is dat eigenlijk, hè? Maar ja, het was zo'n zwaar, en dat is het ook. Het was gewoon een verschrikkelijk zwaar parcours door iedereen onderschat. Het jaar ervoor al in die kou. En dat jaar, toen was het erg goed weer, maar gewoon... Ja, persoonlijk vind ik dat ik het NK best van die Van Berg af kan en weer eens een keer een Kerkrade gehouden kan worden. Ik denk het wel. Niet dan? Dan krijg je in ieder geval een hele sterke winnaar. Je bent een beetje ambassadeur geworden nou van het fietsen. Ja. De VVV Limburg, Visit Limburg, die zijn een beetje zo aan het vertellen dat het Heuvelland ondertussen heel erg vol geworden is. Dat is ook zo. En om het fietsen een beetje te bevorderen in Kerkrade, ga jij iets eraan doen? Ja, de eerste routes komen online, zeg maar. Zijn gemaakt. Ik heb een heel aantal routes uitgezet. Ja. En voor zowel de wegfiets als de mountainbike als de gravelfiets. Maar het mooie is, je zit hier natuurlijk in een gebied met verschrikkelijk veel mogelijkheden. Ja. Hè? Als we nou eens allemaal een beetje weggaan uit het Heuvelland, hè, waar het inderdaad, wat je zegt, waar het gewoon veel te druk is. Ja. En je gaat een klein stapje verder deze kant op en dan kom je in een totaal ander gebied terecht. Hè? Want bijvoorbeeld je hebt het Voerumtal, maar je hebt echt de Poort naar de Eifel. Ook hier omheen een paar hele lastige, pittige klimmetjes. Ja, hè? Ook hele mooie plekken die door heel veel mensen gewoon nooit bezocht worden. En bijvoorbeeld het kasteel Nieuw-Erestein, Hoef Nieuw-Erestein. Ja, schitterende plekken waar je eigenlijk te weinig mensen komen nog. En dat is dan de bedoeling. Ja, dat zou te gek zijn. Ja. Hoe ben je dan gekomen? Is dat een idee van jezelf geweest of heeft de gemeente contact opgenomen met je? Nou, nee. Eigenlijk was het wel een beetje... het is een beetje in samenspraak gegaan, maar eigenlijk was het wel een beetje een idee van mezelf. Om ook, zeg maar, juist met dit verhaal van... Ik merkte heel vaak in Zuid-Limburg dat best wel steeds meer weerstand kwam ten opzichte van fietsers. Ja, vooral echt waar het brandt. Je gelooft het niet, in het Heuvelland is het ook heel erg. Ja, en dat we dit juist een beetje moeten gaan spreiden. Dus, ik zet graag routes uit. Nou ja, ik ben zelf met een aantal events bezig. Grenspalen klassiekers, langs de grens. Dus Vertel. Dus ik heb afgelopen 3 weken terug de Grenspalen klassieke extreem georganiseerd. Dat is van grenspaal 1 naar grenspaal 369. Dat is volledig langs de Belgische-Nederlandse grens. Ja, dat begint bij 3 landenpunt. Nou, en dan kom je automatisch in deze regio terecht. Ja. En het is dus ook heel erg leuk om altijd die grensgebieden aan te doen, omdat het zo verschillend is. En bijvoorbeeld de grens van België, Duitsland, de grens van Nederland, Duitsland. Dat zijn natuurlijk ook allemaal mogelijkheden die we in de toekomst kunnen gaan benutten. Dus daarom dat ik hier regelmatig kwam fietsen. En dat ik dacht, ja, hier moeten we wat mee. En zo kwam ik ook in contact met de gemeente Kerkrade. En die hebben dat omarmd. Ja, die hebben zeker heel erg omarmd. Nou ja, goed, het zou hartstikke leuk zijn als dat ook echt, dat mensen er ook echt op inspringen en hier eens gaan fietsen vanuit de rest van Nederland. En natuurlijk de toerisme een boost geven. Ja, want er is genoeg te doen, hè. Ja. We zitten hier bijvoorbeeld in een prachtige botanische tuin. Als alles afgelopen is, het einde van de uitzending gaan we een kopje thee drinken. En Vlaai. En Vlaai? Vlaai, toch? Ben je ook voor Vlaai? Ja, zeker. Hé Bram, maar waar woon jij?
Ik woon dus ook aan de grens, maar net aan de Belgische-Nederlandse Ja, je woont grens. in België. In de buurt van in Lanaken. En hoe lang ben je nou al niet meer aan het fietsen? In 2003 ben ik daar naartoe gegaan vanwege het fietsen. Ja. Ik ben in 2018 ben ik gestopt. Is zo'n kolonie, hè? Ja. Karsten Kroon heeft Karsten daar Kroon zit er ook inderdaad. En Tom Dumoulin zit er. En Wilco Kelderman. Er zijn een aantal hele grote Nederlandse wielrenners en ex-wielrenners. Jos van Emden zit er natuurlijk. Laurens Dam heeft er heel lang gewoond. Dus we hadden altijd wel een hele gezellige club van wielrenners daar. 3 routes, even terug. Ja. 3 routes heb je op dit moment. Op dit moment, klopt. Waar kunnen die mensen die terugvinden? Op de website van Beleef Kerkrade. Ja. En ook via Komoot en dan bijvoorbeeld ook mijn eigen Komoot. En gewoon even goed de social media kanalen in de gaten houden van Beleef Kerkrade. Ik heb trouwens op foto's prachtige wielershirts gezien. Ja, dat is mooi hè? Ja, zijn die te krijgen? Dat is een goede vraag. Ik deel ze niet uit, maar we kunnen zeggen. Maar ik hoop dat ze zouden eigenlijk te koop moeten zijn op de website natuurlijk. Want het is natuurlijk een prachtig shirt. Ja. Dus, nee, ik maak ze niet, dus daar kan ik je niet veel over vertellen. Bram, er is nog een project waar ik je even iets van moet vragen. Ik heb namelijk hier een fanboek liggen. Fanboek van Het Martin Buber. En daar heb ik iets ingeschreven. Ja. Dat is een school die moet er komen. Daar zijn we echt hard voor aan het werken. Ja. En die zou ik eigenlijk aan jou willen doorgeven. En dan kun je daar iets inschrijven. Wat je die kinderen toewenst die naar die school gaan. En dan kun jij het hierna misschien weer aan iemand die jij in Kerkrade kent doorgeven. Oh, dat ga ik zeker doen. Ja. Goed? Top. Martin Buber. Dankjewel. Bram Tankink. Gast in Beleef Kerkrade nu al TV. Fan. Nu al fan. Heel fijn. We gaan we het inschrijven. Heel fijn om die man te mogen ontmoeten als oude wielrenner. Een nieuwe school in Kerkrade. Het Martin Buber. We hebben jouw steun nodig om de plannen voor Het Martin Buber te realiseren. Kijk op www.beleefwatjeleert.nl voor het afgeven van de ouderverklaring. Voor de goede orde, we hebben op dit moment 301 aanmeldingen voor Het Martin Buber. Er zijn nodig 665. Er moet gewoon dit soort onderwijs komen in Kerkrade. U kunt zich nog altijd aanmelden bij Duo Ouderverklaring en dan komt het allemaal goed. Niet vergeten, doen. Petra Meloni, prachtige naam, kerel. En als ze dan zo nog Oetsus. Dankjewel. Fantastisch. Meloni, dat is Italiaans. Ja, Sardijns. En Sardijns? Ja, de pap is van Sardinië en de mama is een chauffeur met haar meisje. Wordt de pap voor de koel gekomen dan? Ja, de pap is voor de koel gekomen, stemt. Ja. En toen een meisje tegengekomen? En hij is 4 jaar nadat in 61 is de mam tegengekomen. En ja, de rest is geschichte. En toen ben ik geboren en ik ga naar een broer, Giovanni Meloni. En ja. Dus, dan hebben ze een prachtig kleed aan. Ja, dat is jammer, de kinderen niet kunnen opstaan. Dan hebben ze eigenlijk gekleed aan met meloenen. Ja, inderdaad, ja. Je geeft ook lessen, hè, Italiaans? Ja, ik geef les op het conservatorium in Maastricht en de operaopleiding. Och ja, natuurlijk. Bij de opera hebben ze natuurlijk Italiaans en Duits geven ze les. Ja, en Duits. Ik ga Duits geven. En de operaopleiding hoopt dat daardoor waar in de toekomst beeldkunst. Maar dat is super, super leuk om te doen, omdat opera mijn passie is. Ja, dat is ook, ja? Ja, ik wil zelf ooit ook operazangeres worden, maar door een operatie met stembanden is dat niet doorgegaan de droom. En dan ben ik docentje geworden, docent Duits en Italiaans. Oh ja, leuk hè? Maar je zit hier namens Empowerment. Ja, klopt. Leven in beweging. Empowerment voor vrouwen. Genau. Vertel me eens. Nou, het Monique Eurlings, onze programmaleider van het Taalhuis in Kerkrade, had 3 jaar zich opgemaakt eigenlijk om dit tot stand te kunnen brengen. Er zijn 5 partners, dat is het Taalhuis en de Hub voor Kerkrade. En du bent via het Taalhuis dan? Ja, ik ben via het Taalhuis erin gekomen. Ja, precies. Ik ben taalcoach in het Taalhuis en superleuk om te doen. Wacht even, voordat ik het vergeet. Ja. Wat is het Taalhuis? Het Taalhuis is een ontmoetingsplek waar Nederlands weet je over voor Nederlanders, laagtaalvaardigen.
en voor buitenlanders. En het is super waardevol, omdat ze zowel mensen laagtaalvaardig zijn, het is wichtig dat ze kans deelnemen aan de maatschappij. Ja. Ohne spraak is het natuurlijk moeilijk of moeilijker om deel te nemen. Dus hierbij leeskringen aan, E-op-E-lessen aan, zowel voor laagtaalvaardige Nederlanders, maar ook laagtaalvaardige buitenlanders die het Hollands willen leren om te kunnen participeren in de samenleving. Het zou wel een gemêleerd gezelschap zijn. Zeer gemêleerd gezelschap. Heel erg leuk om te doen. Ja? Ja, absoluut. Ja, dit is dan de brug naar empowerment. Empowerment, wie moet ik dat vertalen? Power, sterkte. Ze wil ze vrouw sterker maken. Nou ja, sterk vind ik, het is in je kracht. De cursus, de training heet ook in je kracht. Ja. En dat zegt het eigenlijk. Die vrouwen die komen, die zijn eigenlijk al sterk. En sterk kent ze natuurlijk ook, kent positief, maar ook negatief. Maar als ze eng met zijn kracht liet komen, de vrouwen die bij ons de empowerment training volgen, dat zijn vrouwen die waren deel nemen aan de participatieladder. Dat die hoger op die participatieladder komen te staan. Denk bijvoorbeeld aan, ik heb een training met het Anja Snijders en de Celine Jussen, dat zijn mijn collega's, op de woensdag en op de vrijdag respectievelijk. En het is de bedoeling dat ze bijvoorbeeld de weg naar de hub wisten te vinden. Bij de eerste ontmoeting wordt duidelijk dat 80% van de vrouwen die komen de weg naar de hub niet wisten, die nog nooit in de hub waren geweest. Wisten ja niet wat de hub allerlei arbeidt. Want het is niet alleen maar een biep, het is ook een sociale ontmoetingsplaats. Ja, ja. Nou ja, wij zijn de 5 partners. Dat is natuurlijk het taalhuis in de hub. Dat is de gemeente Kerkrade. Dat is Impuls, dat is Vie en dat is Vista College. Maar wie kreeg ze nou die vrouw te pakken die dat echt nodig had om zo'n project te volgen? Nou, Monique had natuurlijk de contacten met de gemeente gelaten. Ja. En dan vooral met de afdeling integratie en werk en inkomen. En die regelen, of die zorgen dan voor de vrouwen die deze training en wij had dan kunnen volgen. Die deelnemers geselecteerd? De gemeente. De gemeente selecteert de deelnemers. En 4 jaar met aan de slag. En het is per groep zijn er 10 vrouwen. En je zit al begonnen? We zijn al begonnen. Wat zijn de resultaten? Ja, superleuk. Super positief. De training is nog bijzonderder dan de ander. De vrouwen zijn erg gemotiveerd. Ik vind het echt superleuk om te zien. En iedere training had een thema. En met dat thema je aan de slag. En de deelnemers hadden een bord. En 4 natuurlijk ook. En dit is een leidraad. Ja. Is mijn rode draad. We zitten nu met in je kracht. En dit is voor mij als vrijwilliger. Nou, ik ben dan de trainster. En dit is voor de deelnemers. En dan beginnen we. En we doen immer even een terugblik naar de vorige training. Van wie was het? Als wat dingen ze nog aan? Zijn er nog vragen, opmerkingen? En dan beginnen we aan een nieuw hoofdstuk. En dat is echt superleuk om te doen. Maar, misschien een rare vraag, maar waarom eigenlijk alleen maar voor vrouwen en geen empowerment training voor mannen? Nou, mag ik gelijk zeggen? Jazeker. Oké, dat is een ganse jouw vraag. Waarom vrouwen? We zijn nu begonnen met vrouwen. Ja. We willen nu natuurlijk we willen dit natuurlijk flink implementeren in de kerkrijke samenleving. We weten wat hij nog ons ziet voorkomen, want ik zie natuurlijk ook, du kent ook empowerment training voor mannen doen. Of misschien wel voor kansloze jongeren. Ja. Want het gaat over vitaliteit. Ja. En vitaliteit is natuurlijk niet alleen maar sterker worden, sterker in de maar ook hij boven sterker werden. Ja. En als du sterker in die kracht kunt, dat kan voor iedereen zijn, dat kan voor vrouwen, mannen, maar ook de jeugd. Signora Meloni, grazie. Di niente. Ik wens je ongelooflijk veel succes met dit project. Dankjewel. Ik denk dat je nog wel eens een keer hier naar binnen kunt vallen. Absoluut. Om te vertellen wat het vervolg allemaal is. Dat zou Jan erg leuk zijn, want ik denk ook dat het Monique, mijn programmaleider, die dit voor je gekregen had, het superleuk zou vinden om erbij aan te kennislessen. Ja. En wat er ook leuk is om te vermelden, want de training is afgelopen, kunt er ook een uitreiking. Certificaatuitreiking en dan komen de partners van het IOP. Weet je wat het IOP is? Oh, dat is een ganse wichtig. Het IOP is het informatieontwikkelplein.
Dat is een vrijdag in de hub van 10 tot 12. En dan zit bijvoorbeeld de Rabobank, maar die vertegenwoordigt alle banken. Dan zit bijvoorbeeld Stichting Leergeld, er zit Dementievereniging, Mantelzorg. Er zit heemwonen. Want het is ganz erg wichtig dat de Lieve Kerkgraaf de weg wisten te vinden, want ze verhoren hand. En dan wisten ze van oké, er is een van heemwonen. Dan kunnen we een geldwijzer winkelen, Kerkgraaf. Ook ganz erg wichtig is, ook warm, daar heb en het taalhuis bij betrokken. Dus ja, super schön allemaal. Dankjewel hè. Ja, alsjeblieft. En veel succes. Ja, dank je. De activiteiten en evenementen van de gemeente Kerkrade. Wat is er de komende tijd weer te doen in ons Kerkrade? De evenementen en activiteiten. Het Orlando Festival van 12 tot en met 22 augustus. Een internationaal kamermuziekfestival in Rolduc. Hier in de Botanische Tuin. Muziek in de tuin met het Orfeo Trio. 22 augustus. Het Laumen Beach volleybaltoernooi door volleybalclub Furos 4 en 5 september op de markt. Dan is er natuurlijk weer de Koopzondag. Kerkrade Centrum. Koopzondag op 5 september. En iedere woensdag Kerkrade West, de weekmarkt. Vrijdag in het centrum en zaterdag de weekmarkt in Eigelshoven. Ik wens u een geweldig WMC toe. Veel plezier en dank u. Kippenvel. Prachtige beelden. Eigenlijk zou dat op dit moment nu in Kerkrade plaatsvinden. En ik denk dat iedereen uit Kerkrade en verre omgeving dit nu wel echt aan het missen is. Het WMC. Marcel Andriolo. Algemeen directeur van het WMC. Dag Marcel. Dag Dax. Bist du ook het missen? Verschrikkelijk. Ja hè? Maar de chance is, ik mag wel iedere dag eraan werken dat het wel niks hier plaatsvindt. Ja hè? Ja. Chic, Ze zijn heel erg positief ingesteld. Je bent sinds kort geloof ik algemeen directeur van het WMC. 3 maanden. En wat hield dat in? Ja, dan mag ze leiding geven aan het WMC-bureau. De 250 vrijwilligers. En ik verantwoord me aan het bestuur van het WMC. Ja. Moest ook dingen met organiseren? Kijk, we zijn een ganz klein teampje. Dus we zijn met 4 man en dan nog het inhuur. Maar met dat teampje moeten we toe. Dus de kunstcentraal, maar op de inhoud En zetten. dat doet je door, zo'n prachtig
festival met organiseren. Ja, ongelooflijk man. Maar het gaat vooral namelijk om die 250 vrijwilligers. Ja. Ohne dan kunnen we natuurlijk net dat WMC organiseren. Heb je die beelden juist gezien van dat filmpje? Waanzin. Waanzin. Kreeg je toch ook zo... Ja, het leeft over dat nu natuurlijk dit jaar ook wel meer had. Maar we kennen de situatie niet ontkennen zoals ze nu is. En verkijk je een positief verroes. En ja, de inschrijvingen zijn gestart. Ja. Dat ze kunnen lezen. En ja, als je kijkt naar de animo van hoe de hele wereld en zeker Europa op dit moment is gewoon groot. Dus ja, wat staat op de rol voor het WMC 2022? Ja, de marswedstrijden, de showwedstrijden in het stadion, die believen natuurlijk door het jaar. De concertwedstrijden. We zijn bezig met prestigeconcerten, dus echt die grote, mooie concerten in de Rode Hal. Ja. We zijn bezig met de WMC Academy. Dus we zijn bezig met Braas voor Afrika bijvoorbeeld. 12 jongeren. Braas voor Afrika? Braas voor Afrika. 12 jongeren uit Oeganda rollen verheren. Dat zijn muzikanten. Ja. En die combineren met talent uit Nederland en België. En die blijven in een bepaalde tijd of zo? Die blijven anderhalf weg, sloffen die op product. Ja. En krijgen ze daar les van topdocenten en dirigenten. Dat is echt een uniek samenwerkingsproject. En natuurlijk op de markt het grote feest. Op de markt het grote feest. Stadspark. Stadspark met de WMC Village. Nee, is dat het niet? Dat is natuurlijk allemaal wat sfeer, beleving wat in het Stadspark is. Rustige muziek. Vooral door dat de culturen elkaar kunnen gaan ontmoeten. Dat spontane feestjes ontsteunt met de lui. En vooral de internationalisering moet vooral plaats krijgen in de WMC Village. Blijft het festival even lang duren? Het is weer 4 of 3 weken, 4 weekenden lang. Volgens mij moeten we veel uit Kerkrade aan sparen. Ja, ik denk WMC is gewoon een naam en daar wel ze zien. En ik denk sowieso, als ze kijken van nu allemaal aan het werken. Het zijn allemaal mooie projecten, mooie dingen, mooie muziekstukken, mooie concerten, mooie crossovers. Ja, dat is gigantisch wat niks zo erg. Dat is nog hartstikke positief. Hè? Ja. Fantastisch, dat vind ik ook leuk. Hè? Dat moest ook zijn. Het is een geweldig festival. Maar wat komt ze nu eigenlijk allemaal tegen aan dingen wat ze zegt van moeilijk, dat had ik ook niet gedacht. Overnachtingen? Nou ja, weet je, waar we nu mee bezig zijn is ook het professionaliseren van de overnachtingen. Ja. Dus vooral een samenwerkingspartner je zoekt dat eigenlijk allemaal eens hangt. En vooral een online systeem, inschrijfsysteem ontwikkeld, 2 jaar geleden. Daar zijn we nu mee bezig. Korpsen kunnen zich inschrijven online en je hebt precies waar ze behoefte aan hebben. En voor je op zoek naar een passende locatie. En we kunnen er precies inschätzen, waar moeten ze heen, logistiek gezien, want ze moeten proeven. Wanneer ze naar de concerten moeten, wanneer ze het eten. Dus dat is één logistieke operatie. Dus daar hebben we wel een stukje professionalisering gezocht, maar ook dus een samenwerkingspartner die daar deskundige is. En lukt dat? Het lukt. Bis nu zo lukt het. We zijn natuurlijk wel nu aan de start. De inschrijvingen zijn pas gestart. Hoe komen ze allemaal vandaan, de korpsen? Op dit moment, heel Europa had in ieder geval interesse. Je merkt de rest van de wereld. Heel veel plaatsen zetten dat dan op slot. Dus we kunnen de corona niet ontkennen. En we veranderen alle contacten door in China, Japan, Canada. En dan zijn we alle concrete inschrijvingen, bijvoorbeeld van Canada, Toronto, van een Japanse korps wat zich inschreef, van Colombia, van Spanje, echt waar? Polen, Duitsland, België, Holland. Dus ja, we zijn heel optimistisch. Marcel, voordat ik dankjewel zeg. Wanneer is het festival? Niks jaar van 7 juli tot en met 31 juli. En dat geeft ze allemaal regelen vanuit dit nu kantoor, hè? Jazeker, we zitten op de Nierspringstraat, nummertje 8 in Kerkrade, tegenover de SNS-bank of Vonken. Daar zitten ze voor nu. Wil ze nog reclame maken voor die bakkerie? Ja, ook. We daar een beetje toch? Oké. En er is het met een klok, hè? Die hangt op de maat. Nee, niet op de maat, bij ons op het kantoor. Vorige editie ook met op de maat, maar nu hangt het bij het kantoor van ons. Is de afzetklok. Nog 340 dagen te gaan. Oh ja, dat is hartstikke leuk dat ze dat nu zegt. Dit programma werd 6 keer herhaald, 6 dagen. En het kan ze volgend jaar en dan gaan ze nog een keer kijken en dan blijft het 340 dagen. Ja. Het duurt nog een tijdje. Jazeker. Marcel, dankjewel. Hè. Ja, je dan. Zeg nog eens de datum. 7 juli tot en met 31 juli. WMC. En dan ga ik nu opstaan, want ik heb een muzikale gast. En toe. Eens kijken wat de jongen te vertellen heeft. Ja, een vast onderdeel van dit programma is altijd hebbende een muzikale gast. We hadden Guido Dieteren. We hadden in de tweede uitzending Janine Kitsen. Maar we vinden eigenlijk ook dat de jeugd een beetje een stem moet hebben in Beleef Kerkrade TV. En daarom Nigel. Ja,
Nigel, vertel me even. NN2. Ja, dat is je artiestennaam. Klopt. Ik heb een hele lange tijd onder mijn eigen naam ook gedraaid. Gewoon onder Nigel Schijven. Ja. Op een gegeven moment werd dat toch een beetje oudbollig. Toen zijn we gaan kijken naar wat we graag zouden willen. Ja. En toen is daar NN2 uitgekomen. Wat Nigel? Staat eigenlijk voor de oude Nigel en de nieuwe Nigel gecombineerd. Die nu voor de tweede keer opnieuw moet gaan beginnen. Ja, we staan hier in de botanische tuin. Ja. En het moet voor jou eigenlijk ook een beetje een vertrouwde plek zijn, want je bent ook uit Terwinselen. Klopt, ik kom inderdaad hier uit Terwinselen en het is inderdaad een thuisrace. En dat is hartstikke leuk en dat vind ik super tof om hier te mogen zijn. Dit is al je beroep of nog niet? Nee, ja, ik kan er natuurlijk nog niet mijn beroep van maken, maar ik kan wel zeggen dat het echt een uit de hand gelopen hobby is geworden. Ja? Ja. Wat doe je, feestjes, partijen? Nee, ik draai echt puur alleen op festivals en clubs. Ja? Dus denk aan onder andere de Music Dome in Kerkrade, daar hebben we een keer gedraaid. We hebben een paar jaar geleden, in 2019, hebben we op de mainstage gestaan van Castle of Love. Ja. Ja, zo komen er nog wel een paar hele leuke dingen aan. Wat is je toekomst, denk je? Ja, ik hoop natuurlijk dat dadelijk het ook alweer een beetje gaat meezitten natuurlijk. Hè. Helaas afgelopen dagen is er wat minder goed nieuws naar boven gekomen. Ja. Dat de events natuurlijk deze zomer helemaal niet meer doorgaan. Dat is natuurlijk heel erg balen. En dan gaan we er ook weer een paar door de neus. Dus ja, ik hoop uiteindelijk dat we dadelijk gewoon weer lekker mogen gaan draaien. Ben je nog aan het studeren of zo? Ja, ik studeer ook nog. Ik studeer European Studies in Maastricht. Oh. Dus een internationale studie op Engels en Spaans niveau. Maar stilletjes denk ik dat je toch een beetje hoopt dat hier de toekomst ligt. Tuurlijk, uiteraard hoop ik dat. Maar ja, dat is natuurlijk zo moeilijk. Er is zoveel concurrentie, maar daardoor proberen we onszelf juist uniek te houden door een bepaalde energie af te geven. En niet alleen dat, we proberen er ook gewoon ervaring van te maken. Want we willen niet gewoon plaatjes komen draaien, we willen de mensen een ervaring meebieden. Ja, Nigel, NN2. Ik wens jou heel veel succes voor de toekomst. Dankjewel. En ik vind het bijzonder fijn om in dit Beleef Kerkrade programma een jonge artiest te hebben. Ja, en ik mag ook eerlijk zeggen, ik vind het ook een eer dat ik als eerste Kerkraadse DJ hier mag komen bij Beleef Kerkrade TV. En ik hoop dat het hartstikke leuk gaat worden. Je gaat een setje doen. Klopt, we gaan lekker een setje doen. Dankjewel. Ik werk hier nu zo'n 3 maanden bij Griefweg Bros. Het is geweldig, ik vind het heerlijk. Ik ben degene die de broek zijn smoel geeft. Dus ik zet de beltloops erop, ik zet de knopen erop, de rivets, de zomen die gaan erin. Eigenlijk alles wat ervoor zorgt dat een Griefweg jeans is, dat heb ik erop gezet. In 1976 is onze reis begonnen, hier in dit pand. Toen hebben onze ouders hier het Jeanspaleis gevestigd. Toen wij 18 jaar waren, hebben we de zaak overgenomen. En zijn we ons eigenlijk gaan specialiseren een beetje op een bepaald soort type jeansbroek. En dat werd al gauw, waren we daar heel bekend bij in heel Nederland. En zijn we ook onze broeken gaan repareren. En van daaruit is in 2016 Griefweg Bros ontstaan. 2016 is de eerste broek in leven gekomen, de Cool Pete, daarna meteen de Houwer. In eerste instantie hebben we ze gemaakt in Portugal.
Daarna zijn we verder gaan kijken, zijn ze made in Italy geworden. En de ambitie van ons is om wel in Kerkrade te blijven, maar wel verder te kijken over de grens om te kijken of we nog winkels in het buitenland kunnen openen, zoals in Berlijn of in Londen. Ik ben zo'n 6 jaar geleden hier in Kerkrade komen wonen. Ik heb Griefwerk eigenlijk leren kennen, zo'n beetje achter in mijn hoofd, omdat ik hier vaak langs liep. Gewoon langs de ramen en het heel interessant vond, want ja, naaien en zelf bezig zijn met kleding maken, dat is eigenlijk iets wat ik al jaren doe. 3 maanden mag ik dus nou ook hier deel uitmaken van dit team. We maken hier ja, een prachtig product. Het is handwerk, we zijn er trots op. Het is zoveel anders dan een huistuin- en keukenjeans. En we doen het ook nog eens een keer met een geweldig team. Het is fantastisch. Ja, als je dan toch in deze prachtige omgeving zit, in dit prachtige, ik weet niet, is het een park, is het een tuin in Terwinselen, dan is er niks leukers om hier iets meer over te weten. En daarom nu aan tafel met Paul Bauer. Paul, welkom. Dankjewel. Paul, je bent de voorzitter van de botanische tuin. Nee, ik ben niet voorzitter van de botanische tuin, ik ben voorzitter van het stichtingsbestuur van de botanische tuin. Ja. Dat is sedert 2019. Ja. En dat hebben ze net gezegd, prachtige plek. Het is het pareltje in Kerkrade. Het pareltje in Kerkrade? Ja, zeker. Want als ik om de geer kijk, en dat onder deze prachtige tent werd dat lastig. Ja. Maar dan zie je aan de ene kant de woonwijk, aan de andere kant ligt industrieterrein Dentgebach. En dan midden tussenin 1,5 hectare met 850 planten schoonheid. Paul, even gedaan. Wie lang besteedt dit? 80 jaar, sedert 1938. Is dit een project geweest van de Wilhelmina of van de mijnen? Dit is een project geweest van de mijnen. Dat pastoor Spierts, daar houden destijds het Fonds voor Sociale Instellingen. Ja, dat besteedt nog, hè? Ja, het besteedt nog. En daar hebben we ook nog altijd hele goede contacten mee. En daar hebben we gevraagd om hier een recreatieplek te creëren voor de mijnwerkers. Ja. John Bergmans, niet onbekend, ook onder andere van het Schutterspark bijvoorbeeld, is toen begonnen en had dit volgens eigen inzicht en volgens zijn vaste denkbeelden gecreëerd. Aangelegd. En aangelegd. En ja, met is dat gegroeid, maar het was dus eigenlijk een soort recreatieplek. Een wandelpark. Ja, een wandelpark, maar ze kost hier ook picknicken. Er is op een gegeven moment zelfs een kinderspeelplaats geweest, een tijd lang. Hadden we de kinderen kosten recreëren. En zo is het ook in de loop der jaren gegroeid. Ik moet je een verhaal vertellen, Paul. Dat is echt geen grap. Ik kwam vroeger nog al regelmatig in Roemenië. Dan kwam ik in Cluj-Napoca. Dat is een hele grote stad in Roemenië. Daar is een botanische tuin. En daar vertelden ze me 20 jaar geleden al dat ze ongelooflijke samenwerking houden met de botanische tuin in Terwinselen. Oh, dat zou heel goed kennen, ja. Dat zou Die wordt door bekend. Ja. Ja, maar de botanische tuin had ook inmiddels de status van rijksmonument. Ja. En is in de landen, het is geen academische botanische tuin, zoals bijvoorbeeld de Hortus in Utrecht of in Leiden. Ja. Maar is binnen de botanische tuinen neemt ze een heel prominente plaats in. Je gaat ook een beetje verboeien, hè? Ja. Ik weet dat Ivo Rosbeek, niet alleen muzikant, maar ook architect, een aantal dingen gaat veranderen. Nou, een aantal dingen. Kijk, als we ergens, zoals we het zo schoon heet, een zak ongeteld houden, dan worden we al ruim bezig. Maar wij beginnen klein. We hebben een subsidie gekregen van de provincie, waar we heel erg dankbaar voor zijn, in samenwerking met de gemeente, om te beginnen met het veranderen van de ingang. Ja. Want als je nu de botanische tuin binnenkomt via het poortje, dan zou je, als je kwaadwillend bent, de hele tuin kunnen zien zonder €1 entree te betalen. Dat gaan we veranderen. De ingang wordt veranderd naar de zijkant van het gebouw en eigenlijk veel logischer, zodat je via het gebouw de tuin in kunt. Want jullie hebben ook vaak events, hè? Jullie hebben ook vaak dingen te doen. Hè? Nou, laten we het zo zeggen. Het huidige stichtingsbestuur, dat besteedt sinds begin 2019. Ik ben er in oktober bij gekomen en die had gezegd, we moeten eigenlijk weer terug
naar de ideeën van Bergmans. Ja. Daarvoor zijn we heel blij met Ivo Rosbeek, want Ivo is met het Schutterspark ook bezig geweest, met het openluchttheater door. En Ivo had een heel goed inzicht in de ideeën van Bergmans. Dat betekent ook dat we zeggen van oké, we willen niet alleen qua de oude zichtlijnen en dergelijke terugbrengen, maar we willen ook terug naar dat recreatieve, wat het vroeger was, dat willen we ook. Dus wij zijn het project gestart, Muziek in de Tuin. Dit is de folder ervan. Dat wordt natuurlijk heel mooi. En dat is de agenda. We hebben op dit moment Ivo en Paul van Loo gehad in het programma. We krijgen 22 augustus het Orfeo Trio. We krijgen in 12 september Flamengo in de tuin. En dan krijgen we 10 oktober, daar staat nu nog Viola d'Amore en More, maar dat is verplaatst. En daarvoor hebben we een Quatre duo op 10 oktober. En zo gaan we de concerten ook steeds uitbreiden. En we hebben 4 september diner in de tuin. Onder deze vertel, diner in de tuin. Ja, dat is een idee, dat is 2 jaar geleden geboren. En het is natuurlijk prachtig, mooi weer, vogeltjes fluiten. Je waant wat muziek erbij en je waant je in Frankrijk. Ja, absoluut. Nou, dat hebben we weer teruggepakt, dat idee, want dat was toen een groot succes. We hebben nu gezegd dat we opnieuw doen. Vorig jaar ging niet, corona, het was wel georganiseerd. En nu gaan we het voor 4 september gaan we het opnieuw doen. En dan met een hele goede cateraar. En dan gaan we hier in de tuin. Jullie kunnen dan reserveren? Tafels? Ja. Ook nog een muziekje erbij? Muziek erbij, het een salonorkest erbij. En dan werd ter plekke gekookt. En hoe kunnen jullie dat allemaal vinden? Wat hier op de website van de Botanische Tuin. www.botatuin.org. Paul, weet je wat ik nu zou willen gaan doen als allerlaatste hier van deze prachtige dag? Dat we die opnames gemaakt hebben. Ik zou wel eens een rondje willen maken door dat kan ik je alleen maar aanbevelen. En laat ik dat niet met dich gaan doen. We hebben een besteld dat veel en veel beter kent. Namelijk Anneke Gulpers. Die hier al op 1 augustus 40 jaar rondleidingen doet. Jaar. En Anneke zal dich metnemen door de tuin. Heel veel plezier. Dankjewel. Hoi, Anneke. Hallo. Hoi. Ik moet me bij dich melden. Ja, fijn. Ja. Toen zou je het hoogtepunten laten zien van de Botanische Tuin. Ja, ik kreeg toen straks te huren. Want ze doen in 5 dingen moeten laten zien in de tuin, wat er absoluut niet gemist moet hebben. Ja. Nou, kan ik toch maar eens over nadenken. Dus ik heb me gewoon pen en papier gepakt. Want normaal ben ik een rondleiding geef, dan ben ik 1,5 stunden bezig. En dan is zoveel schöns te zien, maar ik moet me nu beperken. Dus ik heb geprobeerd 5 hoogtepunten op papier te zetten. En die gewoon voor ons schön bekijken. Ik heb trouwens gehoord dat ze dat al 40 jaar is. Ja, volgende maand ben ik al 40 jaar heen. Is je met 5 jaar begonnen? Ja, zo ja, dank je. Nee, maar ik ben hier begonnen, het was maar voor een half jaar. Dat was nog tot die dat ze die liedjes zongen van, heb ze al geschreven. Toen was geen werk te krijgen. En toen houdt ze de WVM-regeling. Dan kon ze ergens voor een jurken oefenen. En ik kreeg hier een half jaar door tijd voor een beetje werkervaring op te doen. Dan kreeg ze de PNL-regeling. Dit waren alles regelingen voor jullie aan het werk te helpen. En ik ben nog 40 jaar nog omheen en ik sta nog aan de schoonste werkplek van Kerkrade. Loop ik het hier? Nou, Geer. Morgen voor u voor het paard? Of? Nee, dan maakt hij u voor het paard, dan maakt u voor het gras. Maar alleen een beetje uitkijken, hij zijn tegenwoordig het ganzen op bezoek. Ja, dat merk je, dat ligt op het gras. Toen zit ze er hingen staan. Ja. En een pap en een mam en 3 kinderen. En ze zagen 5 ganzen. Schieten evenveel bij je wie inko. Kent ze wel zeggen? Dat kan er wel zeggen, ja. De viever. Ja, de viever. Het hart van de tuin. We zitten hij eigenlijk in het stukje wat ze zoals kunnen noemen het Bergmansgedeelte, de Bergmanstuin. En de viever is tevens... Bergmans wordt de ontwerper. Bergmans is de ontwerper. Een hele productieve ontwerper. Hij had heel veel dingen. Hij ook in Limburg op zijn naam het Vijverpark. Het Schutterspark, ja, fantastisch. En dit is het hart van de tuin. Ook heel vaak op foto's, zelfs van vroeger, van die oude aanzichtkaarten. Dus de kerk op de achtergrond, de vijver. In het midden nu een prachtige fontein van stadhouders en kunstenaar uit de buurt. En dat is gewoon een hele mooie plek om te genieten van de rust. Want dat is toch een van de punten wat heel veel u charmeert. Dit is echt een oase van rust. En dan die fontein op de achtergrond, ja, wat wil ze nog meer? Hè? Rust. Heerlijk. Nou, zoals je ziet, we lopen nu naar de
coniferenlaan, oftewel met een Latijnse naam, het pinetum. En dat is een hele aparte sfeer in zo'n coniferenlaan. Die is altijd groen, zomer en winter. Dus dat is eigenlijk een hele mooie plek van de tuin. Maar helemaal achteraan staat een hele bijzondere boom en daar komt van u bezoeken. Even kijken. Best u mij gaan vertellen dat ik hier tegen zo'n boom mag boksen? Dat mag je, maar echt haal toch maar eens. Laat ik maar eens schoon. Echt waar? Jo, kunt ze gewoon doen. Moet ze dat alleen bij de goede doen. Alleen maar bij deze, dat is de mammoetboom. Ja. En dan zie je ook dat hij bij de bomen bordjes hangen. Sequoia dendron giganteum. Ja. Dat zei het al, dat is een gigant, is een van de reuzen op aarde. In Amerika, in Californië, Yellowstone Park, daar hadden ze van die woudreuzen staan. Ze kunnen 100 meter hoog, 1000 jaar oud, makkelijk. En ze zijn heel sterk, ze overleven zelfs vaak bosbranden, omdat de dikke schors hun beschermt tegen brand, insectenvraat. En in de Nederlandse naam is dus boksboom. Kunt ze eens even tegen boksen. Ja. Ja, dat is een van onze bijzondere exemplaren en die verdienen een bordje. Dus bij hele speciale bomen in de tuin zie je een extra bordje aan voor een boekje met meer informatie. Staat dat voor de bezoeker. Ja, die kunnen ze gewoon in een theehuisje afholen en dan kies ik het extra informatie. Oh. Ja. Hey, die geeft me toch niet in de jungle? Hè? Ja, ja, zeker. Oh, hier. Dit is toch prachtig. Misschien komen we nog wel een pandabeer tegen. Oh, een tijger of zo. Ja. Nou, dit is de bamboetuin. Ja. Dit ontwerp is pas later toegevoegd. Dat huurt net bij het oorspronkelijke ontwerp van John Bergmans. Maar dan moet ik wel zeggen dat deze botanische tuin een van de ontwerpen is van Bergmans die nog vrijwel intact is. Ja. Kijk, in de loop van de jaren werd van alles veranderd, gemoderniseerd, gaat verveeld. Maar deze tuin is eigenlijk nog bijna zo wie meneer Bergmans hem bedoeld had. Alleen hadden ze dit stukje eraan toegevoegd. Het is avontuurlijk, het is een bamboebos. Het bamboebos. Nou. Dit is dus een exemplaar, daar moet ik even bij blijven stilstaan. Ja. De Latijnse naam Ulmus lamellosa, maar werd hij bijiep genoemd. En vrouwen vroeger in de hortulanus, ze zag glasiep tot tegen. Ja. Toen worden de blaadjes, de koetsen nog aankomen en de koetsenveulen, die worden ruw. Dan wordt in China er glas met gepolijst. Ja, en als ze de stam bekijkt, is prachtig. Dat lijkt wel een slangenhoed. Ja. Maar het leuke is, als ze omhoog kijkt, zussen, dat hoe die takken elkaar raken, gaan ze wel met even groeien. Want heel veel lui die kijken op deze hoogte, die kijken eigenlijk nooit naar boven. En dus is dat heel bijzonder is. Dus er komen takken die raken elkaar, vergroeien met elkaar en gaan het weer oudee. Van deze boom zijn nog maar enkele exemplaren. Hey, in West-Europa, een stuk of 7, 8 en 4 handinnen van die dus toch wel een, die verdienen een strik. Ja, zeker. Boom. Zeker, heel bijzonder. Ja, dan komt van nu naar de kas. Oké. Want toen vroeg zich af of we een kas houden, die Hanver. Ja, nou, hij stond voor ons Madagascar-kas. Ja. Daar had hij een collectie van bedreigde planten in Madagaskar. Die vier hij beschermen, zal ik maar zeggen. Want dan werd je ook veel gesmokkeld met dieren, met bijzondere... Ja, het is een eiland bij Afrika. Ja. En er zijn planten bedreigd. En vaak werd dat ook bij een grens, bij een douane in beslag genomen. En dat moet natuurlijk ergens op een veilige plek blijven staan. En daarvoor had vier een gedeelte van die Madagaskar-collectie. Moest me vertellen, wat is nu het verschil dat ik hier met die wandel of dat ik naar een tuincentrum ga? Ja, dat is moet ik dan ook planten en bloemen en alles kijken? Ja, nou de planten die hij stond, dat zijn vaak de oervarianten, dus de oorspronkelijke plant bij het tuincentrum. Kups, je hebt wat gekweekt is. Je wilt bijvoorbeeld dat de schön bladeren had of lekker ruik of grote bloemen. Maar we laten de plant zien zoals ze oorspronkelijk is. En ze kunt ook vaak van zaad van botanische tuinen. Dus we weten van elke plant die hij steekt, hoe die vandaan is. Dus het is niet zomaar gaat door, maar elke plant is geregistreerd. Nou, we zijn dan nu in de kathedraaltuin. Ja. Dat is een stuk van de tuin wat vroeger bij de pastorietuin hoort. En het hoort door meneer Pastoor ook het vuil. Dus hij had dat afgestangen. We hadden een kathedraaltuin gemaakt. Dus is die mooie bogen. Ja, en dat kunt ook weer terug in die ramen van de kerk. Dus het is heel mooi samen. Eigenlijk de ganse botanische tuin is op een stukje grond van de kerk gebouwd. Die had dat destijds afgestangen en hij mocht toen de botanische tuin komen. Eigenlijk was het de bedoeling dat er nog hele zou worden. Dus we hadden nog geluk gehad. Dus vier hadden, ja, eigenlijk maar hele wonen toen het had en vier hadden hem en we zijn er enige in Limburg. En het leuke is, we hadden 2 gedenkstenen staan met een gedicht van Kerkraadse dichters, door Manuel Kneepkens. Manuel Kneepkens is volgens mij van Heerlen. Nou, hij is opgegroeid in Terwenselen. Oh, maar dat is nog de Heerlen, want die houden die zaak in Heerlen. Ja, en er wil Kusters van Spek. En die vertellen dan over hun jeugd, mijnwerkersdorpje. En daar zijn 2 gedichten van deze heer aanwezig. Oké. Ja, leuk hè. Mooi. Ja. Wat gaan we nu doen? We gaan nu nog even richting theehuisje. Vind je dat goed? Ja, ik vind het fantastisch. Ja, dat komt. Hey, dan heb ik een vraag, theehuisje. Ja.
wanneer is dit open? Nou, de botanische tuin is dus de week elke dag open van 10 tot 5. De zaterdag gaan voor touw, maar de zondag zijn we van 12 tot 5 open. En dan kunt ze niet alleen voor thee terecht, maar ook voor koffie, een stukje vla en gaat gezelligheid en gewoon genieten. Oké, laten we dat gaan doen. Ja. Het theehuis. Nou, ik hoop dat ze een beetje een indruk Ja, ik vond het hebben erg gekregen. leuk. Ik vond het echt leuk. Ja, kijk, en wil ze natuurlijk nog meer zien, dan moet ze zich gewoon eens aanmelden voor een rondleiding. Ik ga een gans team van rondleiders. En wie gaat dat? Ja, dat gaat via die website van ons, www.botatuin.nl. En dan kunnen jullie zich aanmelden, die hier een rondleiding hebben. En dan kunnen ze van een van ons gidsen een prachtige rondleiding krijgen. En na afloop misschien een lekker tas koffie met een stukje Limburgse vlag. Ook zijn er een stukje? Ja, ik wel. Ja, daar komen we gewoon voor. Ja, vind ik wel. Hè. Ja, dat was hem. Aflevering 3. En dat vanuit ja, een echte parel. Een parel in Kerkrade, hier. De Botanische Tuin. Anneke, dankjewel voor de uitnodiging. Voor een stukje vla en een tas koffie. Graag gedaan, lekker stukje Limburgse vla van de bakker. Ja. Zo moet het wel. Ja, hè. Ja, heerlijk toch? Ik ken die best wel eens vaker naartoe komen. Ja, zeker. We zijn het ganse jaar geopend. Alleen in de wintermonden gewoon voor op de zondag toe, maar door de week zijn voor het ganse jaar open. Dus, Een stukje wandelen. ja, zeker. Een kopje koffie. Nou, wat wil ze nog thee meer? drinken, een stukje vla erbij. Ja, zeker doen. Dit was aflevering nummer 3. En voordat ik het vergeet, vanaf september 5, oftewel 5 september, is de eerstvolgende uitzending vanuit de Hup in Kerkrade. En dat allemaal in verband met de start van het culturele seizoen. 5 september, de Hup Kerkrade. Beleef Kerkrade TV. Dank u wel en tot de volgende keer. Adieu.